De medewerkers en F-sections binnen verleden weken afzet naar een basis in Jordanië. Daaruit wij bestoken ze doelen van IS op de groen, correct als de Amerikanen. De eerste bommen binnen al vallen. Nevens de commandant is het moreel heeg. De stemming is heel erg goed. Het is niet heel erg comfortabel, want het is een tentenkamp en ze hebben gisteravond toevallig de eerste regenbui en de stofhoos over zich heen gehad. Maar de stemming is goed, ze boksen het voor elkaar, ze vliegen hun missies, zoals gepland eigenlijk. Ja, het had al rond de 20 jaar meidien om missies in onder andere Kosovo, Libië en Afghanistan. Toch viel deze opdracht oors. Wapeninzet, daar zijn we wel bekend mee. Maar de missie zit nu wel wat dichter bij huis, omdat er gewoon ook echt hier die dreiging toch wel concreet voor Nederland wordt ervaren, hier door het thuisfront. Daarom is door het Oranje Weekend al een eerste thuisblijfsdag georganiseerd. Er binnen 400 familieleden bijpraat over de missie en over het plak dat ze verblijven. Het thuisfront is in dit geval ook wat minder gerust dan voorgaande missies en dat is heel begrijpelijk. Want er zijn natuurlijk wat maatregelen uitgevaardigd. Het kabinet waarschuwt dat we waakzaam moeten zijn, dus dat is ook logisch dat het thuisfront wat voorzichtig is. Het feit blijft staan dat onze vliegers gewoon boven oorlogsgebied vliegen. Maar dat is voor ons eigenlijk niet abnormaal, dat hebben we de afgelopen 20 jaar gedaan. Op de Ljouwertervleenbasis is het wat rustiger geworden. Toch wordt er achter de schermen het werken. Nou, het vliegprogramma is wel iets gereduceerd, want we vliegen natuurlijk een heleboel uren nu in het inzetgebied in de missie tegen ISIS. Dat betekent dat we hier gewoon wat minder gaan vliegen, maar we moeten wel blijven vliegen om ook de crews hier weer inzetgereed te houden voor latere rotaties. We blijven een jaar en dat betekent dat er ook mensen klaargesteld moeten worden om over 3 maanden of over 6 maanden weer die kant op te kunnen.